watplaten die tijdens hoogwater niet overstromen, zijn een ideale plek voor zeehonden om te rusten en om jongen te krijgen. Watplaten die wel onderlopen tijdens hoogwater, zijn bij laagwater weer een geschikt leefgebied voor bijvoorbeeld duizenden kanoeten. Zij vinden daar veel schelpdieren als voedsel, zoals nonnetjes. Een watplaat is een hele dynamische plek, omdat er continu sediment wordt aan- en afgevoerd door eb en vloed. Daar waar het water snel over de plaat stroomt, bezinken alleen de grote zandkorrels. De bodem is daar zandig. Stroomt het water langzaam, dan zakken ook de kleine deeltjes naar de bodem en wordt de plaat slikker door de kleideeltjes. Deze dynamiek vormt dus verschillende platen met ook verschillende dieren. Als op een watplaat veel sediment achterblijft, kan deze zelfs uitgroeien tot een echt eiland.